In 2016 kwam er vanuit de bewoners van Haarlem het initiatief om het gebied rondom de tjerken te verbeteren en de terp te versterken. Intussen binnen alle huizen bewonnen en waard het project symbolisch afsluiten door middel van het plantje van een parabeen. Wat er staat is bijzonder. Is ook net standaard voor u. Dat wie ik de opdracht naar de architect daar. Om net een seriematige wenning te maken, maar echt iets wat past bij het dorp en bij de terp. Ik denk dat dat goed slagen is, want de wenningen lijken op elkaar. Maar uiteindelijk bent er toch nog 4 verschillende typen. Waarin mensen op hele verschillende manieren wonen. We hier gemiddeld zien ongeveer 30 aanmeldingen. Maar uitzicht staat 80 aanmeldingen per wenning. Dus de wiel vraagt naar. Ja. Het zijn 10 woningen, meer is het niet. En ja, het is toch ik heb dan altijd het idee van er zit toch wel een persoonlijke touch aan het huis. Dus dat is. En ja, het huis op zich ook. Het is niet groot, maar het is perfect voor 1 of 2 personen is het groot zat. Boven 2 slaapkamers, mooie badkamer, een vliering daarboven. Nou, het is echt ideaal wonen hier zo. En het is echt een heel mooi project ook. Ook de bouw die ze gedaan hebben, dat is echt perfect. Ik ga niet meer terug. Ik kom, zoals je hoort, kom ik niet uit Friesland. Ik kom dus uit regio Den Haag. Ik heb altijd in Leidschendam-Voorburg gewoond. En ja, sinds dat ik hier woon, ik ga niet meer terug. Alle wenten binnen energiezuinig en duurzaam. Het is een heel nieuw huis, van het gas af. Dus ik ben al helemaal klaar voor de toekomst, zeg maar. En ja, het was even wennen in het begin, maar ik heb staat nu afgesteld en het is klaar. En ik heb de verwarming nog niet aangeraakt deze winter. Het is altijd constante temperatuur en ja, het is gewoon heerlijk. Het project is wel een avontuur, nevens Geertsma. Maar hij is tevreden over het resultaat. Dus je bouwt midden op een terp. Dus je zit met archeologie, weer hartstikke spannend. Je bouwt in een stukje pure historie. En uiteindelijk ga je het zicht op het kerk versterkt en verstevigd. Ja, dat maakt het dus wel trots.